Bloem en Lola, volgens mij, en Helmut en Tante Bebbel, Emiel heeft nog steeds een probleem met de muziek. Maar ik heb wel hele andere muziek, van hij is niet meer onder ons, Michael Jackson. En ik ken een aantal mensen, een aantal jonge meiden, die kunnen daar heel goed op dansen. Gaan we daar eerst naar kijken. En lieve mensen, in deze kerstaflevering van...
aandacht aan besteed. Nou, zijn jullie er klaar voor? Ik zie allemaal trotse vaders en moeders aan de kant die druk aan het fotograferen zijn en aan het filmen. Ik zal vragen of onze collega even aan de kant gaat. Die moet even daar staan, dan kunnen zij foto's nemen en filmen. Ik wens jullie ontzettend veel plezier! There's